In deze kolom staat een optelling van deze maanden. Nou wil je de gegevens van de maanden weggooien, maar dit moet er natuurlijk wel blijven staan. Dan wil je dus de formule kopiëren en de waarde plakken. Normaal gesproken doe je dat met kopiëren en dan waarde plakken. Maar er is een snellere manier. Je kiest voor het selecteren, wijst op het randje van de selectie, zodat je deze muisvorm krijgt. Je klikt op je rechter muisknop, die hou je ingedrukt, je sleept naar rechts en meteen weer terug naar links. Laat je muisknop los en je kiest hierheen kopiëren als waarde. En je ziet dat er nu een waarde staat en je kunt probleemloos de maanden verwijderen.